Ja, we willen een film gaan maken over de autocross in Friesland. En over de stokkars en bangerracen. Bangerracen is echt met harde klappen op elkaar inbeuken, zeg maar. En een actiedocumentaire die ook in de bioscoop gaat draaien. Dus ja, grote plannen, maar er zijn ook centjes voor nodig. Ja. Dus via crowdfunding gaan we dat proberen bij elkaar te krijgen. Is dat helemaal los al, die crowdfunding actie? Ja, sinds enkele dagen is het los op cinecrowd.nl. Om gelijk maar even een .nl erin te gooien. Ja, maar ja, nou nog een keer. Mag je me een beetje helpen? Of is dat ja, wat zei je gewoon? Cinecrowd.nl, de film Roeghouwers. Maar goed, ja, precies. Gewoon een leuke actiedocumentaire over de autocross. Het leeft heel erg in Friesland. Om een keer te kijken van ja, wat zit erachter. Het is niet alleen maar rondjes rijden, maar het is een hele community die daarin in rijdt. Ook een hele cultuur, hè? Een soort lifestyle. Maar is het zo wat neer of net? Ja, denk ik wel. Ja, een hele hebben en houden gaat erin. Sommige mensen gaan niet op vakantie, maar die gaan voor de autocross. Ja. En het is gewoon, denk ik, een heel bijzonder project. Ja. Sprutst het snel uit, maar wat je voorleven, als je dat bloed dan bij mij heen. Roeghouwers. Ja, Roeghouwers. De Hoenekop. Die hebben ook het liedje Roeghouwers. Voor mij zijn ook de autocross liefhebbers. Dat zijn Roeghouwers. Dus dat is ook de titel van de film. Ja. En Emiel die hebben we bereid gevonden om ook mee te werken aan de film. Heeft er ook een rolletje in. En heeft zelfs een auto van hem gaat hij beschikbaar stellen om in te gaan racen. Okay. Dat gaat een vriend van hem doen, Liewe. Ja. Zit hier ook. Dus die straks het bokje in de auto. Ja. Die gaat hem plat rijden. Ja. Gaan we ook allemaal volgen. Okay. Dus het wat spectaculair. Ja. Een rolletje, maar het is een documentaire of is het een speelfilm? Ja, het is een actiedocumentaire noem ik dat. Ja. Heb ik zelf zo bedacht. Ja. En 1,5 uur lang in de bioscoop en helemaal meegaan in de wereld van de autocross. Ja. Oké, nog even een keer. Op mensen dit verhaal, die film matter komen. Ja. De wereld van de roeghouwers, van de autoridders, van enzovoort. Nog even een keer het adres, waar moet ze wezen om patiënten te doneren? Ja, dat kan op cinecrowd.nl. Daar staat de film Roeghouwers op. Mensen kunnen vanaf €10 al een link bestellen, zeg maar. Of een dvd, of een kaartje voor de bioscoop. En als we heel veel mensen bij elkaar hebben, dan kunnen we het gaan maken. Dus net voor niks dus. Cinecrowds.nl. Hey, even nou, want toen had hij in mijn naam hier een jonge heer, die heet Hessel, die zit in een karre. En die had een prachtig mooi t-shirt om. Is dat zo'n roeghouwer dan, joh? Ja, dat is een van de grootste roeghouwers. Ja. Maar Hessel is een grote fan van Hoenekop. Ja. Dat is heel mooi. En van Omroep Friesland. Hij heeft op de iPad altijd Omroep Friesland aanstaan en Hoenekop. Voor de familie ook heel leuk. Elke dag de Hoenekop te luisteren. Ja. Maar doen ze met veel plezier. Dat noem maar. Ik ren even naar Hessel daar. Hessel, hoe is het? Ja, prachtig man. Ik vind het zo mooi dat je er even bent. Bist toen zo'n roeghouwer? Ja, mooi. Had er nou de hele dag de roeghouwer ervoor? Ja, nou, vaak genoeg, ja. Dat kost op televisie, jongen. Best wereldberoemd als een roeghouwer. Geweldig, mooi t-shirt van de Hoenekop. Dan ga ik nog even naar de shop. Doe Riest vaker in dat soort auto's dan, of zo? Ja, gewoon oude cross. Banger in is voor de eerste keer dan. Ja. Is dit gevaarlijk of niet? Ja, het kan gevaarlijk wezen, ja. Maar echt een roeghouwer jou nergens om, hè? Ja, die hou je niks om, hoor. Ja, geweldig, man. Leuk. Ja, hoe roeghouwers praten, dan gaan we het over de Hoenekop. En Emiel zit erachter, gaat dus een roltje spelen. Maar misschien ik word een muziek voor meidje? Zij zei in de trailer broek wel een nummer van Roeghouwer. Ja. Maar het is wel leuk hoe het kwam is, want ik heb dus een oldtimer Mercedes en sinds dat de belasting voor betalen, maar dat is een stuk minder worden, hè? Een stuk minder lucratief, dus dan denk ik van een ding moest daar ook voort, want het werd een zat joer dat ik denk van maak even maar dat ding. Ik zoek hem eens een verkeerpje, maar ik er een paar bankjes voor krijgen. En ik wist dat Leeuw wel heel erg wie van bangerracen en zo. Dus ik zei van, jongen, neem doe dat ding met mij. Hier is de sleutel en banger in mijn ding in de Praag. Maar het toeval wel dat we gingen het afsprutsen. En iets van 2 weken later belde Wilfried mee. En die zei, hast u iets met banger in? Nou, ik zei, jongen, dat kan het meer toevallig als dit. Want ik zei, ik ga krijgen een auto doneren. Dus, en het is voor u natuurlijk kijk, een stukje, omdat het in Emmen is. En we ben echt dwaan om wat meer boeten Friesland, wat reclame te maken. En ik denk, nou, als we die auto dan heel in Hoenekop-stijl doen, dan hebben we wat, dus. Mooi man. Ja. Prachtig nou. Goed, alles komt soms bij elkaar. Cinecrowd.nl, stiep je de film Roeghouwers, hè? Zo maakt de titel in ieder geval worden. Ik weet niet of het noemen erin komt, maar dat is een mooi noemers kunnen, hè? Nou ja, dat is echt weer... ik zou eigenlijk maar heel wat roos dwaan. Dus hij zat bij mij naar een cd dwaan. Dus, en toen kwam ik in één keer op het idee om een noemer te maken, een soort ode aan die oude Mercedes die aan in een poeier leidt. Hoe heet het? Afskier is moeilijk.
Afscheid is moeilijk, het valt me zwaar. Er bestaat geen simpele manier. Ik alweer der mooie tijden, zolang het witte jaren ween. Sluit ik het boek, het is afvier, maar het valt me zwaar. Afscheid is moeilijk, maar ik blijf bij mijn besluit. Het doet me zeer, die allerlaatste tijd. Du bist niet meer belastingvrij, dat doe ik nou mijn lieve mij. Het is schande, maar ik blijf bij mijn besluit, want doe ik niet meer uit. Afscheid is moeilijk, maar dit is hoe dat je doen must me leeuwen, dat ik die missen zil. En dat ik een treintje let, dat leeuwen mij die te banger in gaat. Afscheid is moeilijk, maar dit is hoe het gaat. Dit wordt die laatste rit. Afscheid is moeilijk, het valt me zwaar. Er bestaat geen simpele manier. Zou de heer graag horen willen, maar 4 banken in totaal, dat is vissen te vol. De belasting, die had het goed verpest. Er is net best. Afscheid is moeilijk, maar dit is hoe het gaat. Toen must me leeuwen, dat ik die missen zil. En dat ik een treintje let, wat leeuwen mij die te banger in gaat. Afscheid is moeilijk, maar dit is hoe het gaat. Dit wordt die laatste rit. En ik kreeg het nog dreig en ik kreeg het nog zwier. Als ik die steen zich op het rennerskwartier, mijn die ritten eruit en reclame om die door. En op de baan, denk je toe in de prak en de schroot. Dat doet die laatste plak en ik met verder en op ziek naar je oor. Afscheid is moeilijk, maar dit is hoe het gaat. Toen must me leeuwen, dat ik die missen zil. En dat ik een treintje let, wat leeuwen mij die te banger in gaat. Afscheid is moeilijk, maar dit is hoe dat gaat. En mijn hart voelt er net aan, maar ik neem dit besluit, mijn